Hoe word jij constructief vergaderdeelnemer? Veel mensen zitten wezenloos bij hun vergadering. Ze kijken toe, zien precies wat er niet goed gaat, maar doen niks. Zelfs geen aanmoediging of boegeroep naar de voorzitter. Ze zien wel wat er verkeerd gaat, maar grijpen niet in. En de voorzitter kan heel goed wat hulp gebruiken. Hoe je dat doet, leg ik graag uit. Hoe kun je nu als vergaderdeelnemer de vergadering op een positieve manier beïnvloeden, zonder de voorzitter voor de voeten te lopen? Dat kan van heel subtiel naar wat minder subtiel, als het effect maar positief is op het vergaderproces. Het kan bijvoorbeeld heel subtiel door alleen nog te knikken, of soms zelfs nee te schudden, of instemmend te zeggen, ja dat is waar, ja mee eens. Op die manier krijgt de voorzitter steun bij datgene wat hij doet. Of een deelnemer zegt iets waarvan je denkt, ja daar gaat het ook om in deze vergadering. En daardoor weet diegene die dat zegt, ja ik ben op de goede weg. Bijvoorbeeld een voorzitter zegt, jongens het lijkt me goed nu om verder te gaan naar het volgende onderwerp. Maar de rest is helemaal stil. Dan denkt de voorzitter, ja had ik er nou langer bij stil moeten staan of niet? En juist dan even een knikje of iemand zegt, ja goed idee, weet de voorzitter, ik zit op de goede weg en kan doorgaan. Dat wordt des te belangrijker als een voorzitter ingrijpt en iemand het woord ontneemt of vraagt om het beknopt te houden. Juist dan is de non-verbale steun van deelnemers heel erg belangrijk. Elke deelnemer bij een vergadering kan ook de sfeer positief beïnvloeden. Bijvoorbeeld door een grapje te maken als het te serieus wordt. Maar vaker nog te zeggen, nu even serieus jongens, het onderwerp nu is, en dan duidelijk verwoorden waar het onderwerp over gaat. Ook op die manier kan de voorzitter en de vergadering daar echt baat bij hebben. De meeste voorzitters vinden het heel erg prettig dat de andere deelnemers hen ondersteunen. Dat er gezorgd wordt voor een prettige vergadersfeer, de kern benoemd wordt, een mooie samenvatting of instemming als de voorzitter ingrijpt. Dus, eerstvolgende vergadering, kom in actie en wees een constructieve vergaderdeelnemer.